Maar de vernijde technische staf onder leiding van Henk de Jong hoopt het Cambuur weer eens een uitwedstrijd te winnen. Maar Alfons Arts op de bank slagen dat maar 3 keer en dat maar oors. De Jong had een aantal wijzigingstrofiert. Ze speelt het Oebele Skokker op het middenveld en op goal zit Leonard Nienhuis in steed van Dennis Telgenkamp. En Cambuur begint goed, want de eerste kans is voor de Leouters. Maar wat geluk, Adnana Tigadouini, 1-9 maar Gentenaar, maar hij bloedt net cool. En hoe het wol mat, dat demonstreert even letter Jason Oost. De paas vanuit het middenveld van Higam Fijk, Gimbo de Spul en Oost wipt de bal oer Nienhuis hinnen. Bij de eerste de beste kans voor Almere City is het voortendaligs raak. Oost is koelbloedig en passeert Nienhuis. Bakens zwaait nog wel voor boetenspul, maar dat is het net. En zo komt de thuisploeg op vastsprong. En dit is nog in 2 minuten later. Cambuur krijgt de bal achterin net voort. Tigadouini wachtte te lang en skopt dan tegenstander Rashid Brown voor de bonken. Domme overtreding, strafskop voor Almere City. En ook nog een gele kaart voor Tigadouini. Oud-Cambuurspeler Charles Dissels achter de bal en hij scoort 2-0. Frustrerend voor keeper Nienhuis die het neer te dwang krijgt, maar wel 2 keer visje mat. Ja, heel gefrustreerd. Als je in de eerste helft 2 kansen tegen krijgt, 2 goals. Ja, dat is gewoon heel frustrerend. Cambuur mat dan in de achtervolging. Ze zetten druk en krijgen een protte hoekskoppen. Juri Roze 1 keer, Juri Roze 2 keer en had die bal dan onder de line west. Cambuur soort van wol, maar de skizochter wil er neer van witten. Op na een hoekskop van Skokker. Waar het waar de peel, Tim Bakens, maar hij krijgt hem net tussen de pjalen. En ook in de tweede helft weer een hoekskop. No van Mark Diemers. Komt op de holle van El Macrini, maar jocht op de keeper aan. Die heeft 15 corners krijgt Cambuur, Tjinoer 0 voor Almere. Maar de thuisploeg zit wel maar 2-0 voor. Michiel Hemmendal maakt de knappe actie. Vanuit de achterlijnen laat er een wrom bij Melvin de Leeuw. Maar het schot wordt kreken. Het wol maar net bij de Leouters. 20 minuten voor tijd. Dan is het Lucas Bijker, de linksback, maar een goede rush naar Farenta. Hij omspeelt 2 man van Almere. Vindt Oebele Skokker. Die behoudt het oersjocht, zocht er jochts van hem, Erik Bakker. En die bloedt wel cool. 2-1, de ondersteuningstreffer. Het is een goede aanval van de Leouters en Bakker maakt het rustig aan. Zijn 6e goal van het seizoen. En dan verwacht je een slotoffensief van Cambuur. Maar eens is dit schot van Oebele Skokker het enige wapenfeit dat er nog tot docht. Henk de Jong weet dan al hoe let het is. Hij verliest zijn eerste wedstrijd als interim H-trainer van Cambuur. Almere City wint maar 2-1 en jouwt Cambuur een les in effectiviteit. Ik vind wel dat we er alles aan die waar kansen hadden. Maar vooral het stilstaande moment uit corners. Die we gewoon eigenlijk voor de Lego binnen koppen, binnen tikje. Dat hebben we net in en dan verlies je met 2-1. Dat is een beetje zoer.